vandaag een rustige dag. Een beetje uitgeslapen, een beetje naar de winkel geweest. Gekookt. We eten voor het eerst zelf gekookt hier op vakantie. En deze namiddag gaan we wel terug wat wijn doen. On the road again. Op weg naar Savinière. Uitstekende kwaliteit van witte wijnen. Onbetwistbaar de Grand Cru onder de wijngebieden van de Loire. En een onnavolgbare perfectie. La biodynamie à Savinière. Coucou, live vanuit Anjou. We zetten hier onze eerste stappen in Anjou, een hele grote appellatie. En vooral wat we vandaag hebben willen ontdekken was Coteau du Léon, een zoete wijn. We gaan zien of het lukt. Schist ondergrond. Wij hebben La Touraine verlaten en we zijn binnengekomen in het streek van Anjou. En hier in Anjou hebben wij een andere ondergrond. Het is gedaan met die kalk. We hebben schist, zwart, hard, donker, moedergesteente. En dit ligt allemaal in het Armoricaans massief. Het massief van de streek rond Bretagne. Andere wereld, andere wijn. Voilà. Et oui, et la pourriture, c'était ? Oui. Donc là, vous voyez, hein, donc, le raisin mûri commence à pourrir et le champignon s'installe, pique la peau du raisin et l'eau s'évapore. Et comme l'eau s'évapore, le jus est beaucoup plus riche en sucre. Et comme toutes les grappes ne sont pas au même stade en même temps, on fait 3 ou 4 passages en fonction de la maturité des raisins.